De Italiaanse Salvador Dali was een heel bijzonder portret, maar mogelijk een inspiratiebron voor Koos Reinsma's zijn houten speedboot. Meestal met gepaste spanning kijkt hij er al een jaar naar uit. Ook het probleem met de buitenboordmotor wat hem jaren geleden nekte, gaat het dit jaar weer gebeuren of gaat het van een leien dakje? Nou, we zullen het beleven. Het is zover het rondje Leeuwardengrachten. Wat is het toch een pracht. Dat originele design van Koos Reinsma en zijn speelgoed speedboot. Er zijn bepaalde types in Leeuwarden die lopen met een enkelbandje. Maar zie hier, Koos heeft een polsbandje. Wat is het verhaal daarachter? Safety first. Met de finish al in zicht trotseren wij met deze bijzondere boot de Bonkervaart. Hey vriendje. Koos, onze jaarlijkse ritueel. Ja. En zomaar in één keer te starten die probleemloos, hè? Ja. Nieuwe aanpak, alle brandstof eruit, die kleren zo is toch niet te vertrouwen. Ik heb altijd al achterdochtige eigenschappen in de brandstof kunnen ontdekken. Dus nee, het loopt als een zonnetje weer, hè? Koos kon weliswaar in het begin het gas niet helemaal vinden, maar toen hij uiteindelijk alles door had en deze oude man van 79 gas geeft, nou berg je dan maar. Ik heb uit strikt vertrouwelijke bronnen vernomen dat onze Koos toch nog wel wat akkefietjes heeft gehad met de waterpolitie. Er werd zelfs gedreigd om beslag te leggen op de boot nadat hij 3 keer veel te hard door de grachten was gejaagd. Koos' rijpingsproces is wat dat er gaat in positieve zin ontwikkeld. Hij is ouder en ook veel wijzer geworden. We kronkelen zo geleidelijk aan door de laatste bocht van de Bonkervaart en we belanden op het kanaal en we gaan richting het centrum van Leeuwarden. Heel rustig en relaxed genieten wij van alle bezienswaardigheden rond en op het water. Ik moet toch zeggen, het heeft wel iets met z'n tweeën in een bootje. Het is natuurlijk een ander verhaal wanneer je voor de brug staat te wachten. Ik kan me de irritatie wel voorstellen. Over bruggen gesproken, de meesten kunnen we gewoon probleemloos onderdoor. Dus ja, van ons zul je niet zo gek veel last hebben. Via de Noorderbrug gaan we richting de Grachtengordel, Nieuwstad en Voorstreek. Al met al ligt het wel erg dicht bij elkaar en stelt het niet zoveel voor. De enige vorm van oponthoud zijn de gehuurde fluisterboten. Dat is een beetje lastig, want je hoort ze niet aankomen. In de Prinsentuin is het te doen gebruikelijk weer een pracht en praal van jachten en boten. En ja, zeg nou zelf, er is voor iedereen wel wat bij. Maar ja, je kunt het betalen of je kunt het niet. Mocht je nu zonder boot zitten en je wilt toch wel eens even weten wat het verhaal achter de Grachtengordel van Leeuwarden is, er zijn fantastische rondvaarden met bijpassend commentaar voor jong en oud. Ik zal me verder van commentaar onthouden. Ik zou zeggen, geniet van deze rondvaart.